We zijn een klein beetje aan het sporten. Ja, en waarom? Omdat we bij de stichting zijn en dan doen we altijd leuke spelletjes. In de avond van 27 juli is de openingsceremonie van de Olympische Zomerspelen. De kinderen van Stichting Kinderopvang Huizen deden alvast de generale repetitie. Welke sporten spelen ze hier allemaal? De Olympische Spelen. Dus alle sporten die op de Olympische Spelen ook gedaan worden. Niet allemaal, maar de meeste wel. Weten jullie welke sporten allemaal op de Olympische Spelen zijn? Verspringen, hardlopen. Verspringen, hoogspringen, balwerpen, kogelstoten, speerwerpen, sprinten en lange afstanden. Welke sport vinden jullie het leukst? Ik vind judo het leukst. Ik ook. Atletiek, want daar zit ik zelf op. Paardrijden. Alleen hockey. Wat hebben jullie net gedaan? Voetballen. Ja. Hebben jullie gewonnen? Ja. Het was eigenlijk een gelijk speel. 0-0 was het. Achter mij zijn ook wat mensen met water bezig. Ja, dat zou een estafette zijn, maar volgens mij zijn ze toch iets anders aan het doen. Nou, die kinderen die zijn zo enthousiast. Het is bedoeld voor een estafette, maar het loopt een beetje uit de hand. En ze doen eigenlijk waar ze zelf zin in hebben soms. En dat is op zich helemaal niet erg, want het is warm weer. Dus verkoeling is hard nodig. Hebben jullie het vandaag naar jullie zin? Ja. Ja. En vooral met nat maken? Ja! Het wereldrecord verspringen is 8,95 meter. Ja. Gaat een van deze kinderen dat verbreken? Nou, die kans is groot. Nee. Dit is totaal vrijblijvend. Er zit geen druk bij die kinderen achter om te presteren. Als ze het zelf willen, dan kunnen ze natuurlijk te horen krijgen hoe ver of hoe hoog ze hebben gesprongen. En dat mogen ze onderling, is er natuurlijk wel een beetje strijd en dat is prima. Maar er zit verder geen prijs aan of wat dan ook. En zometeen, als het afgelopen is, krijgen alle kinderen nog een hele mooie Olympische medaille. Met welke sport heb je vandaag gewonnen? Hier kan je niet echt mee winnen, maar voetbal hebben we er wel mee gewonnen. En krijgen jullie aan het eind van deze dag nog iets? Een ijsje.